Als je mij op Instagram volgt, dan heb je waarschijnlijk deze post al gezien. Maar de reden dat ik deze heb geplaatst is omdat juist in dit soort onzekere tijden voor heel veel mensen belangrijk is om terug te gaan naar waarom ze zijn begonnen met beleggen. En iedereen heeft zijn eigen redenen. De een die zal op korte termijn het een en ander nodig hebben. De ander die zal waarschijnlijk binnen 5 jaar of 6 jaar met pensioen gaan. De andere die wil voor een huis sparen. Iedereen heeft zo zijn redenen. Voor mij persoonlijk is het om voor mijn 40ste, dat is voor mij over 12 jaar, genoeg dividendinkomen te hebben. In ieder geval inkomen uit beleggingen en dividenden. Waardoor ik niet per se voor een bedrijf hoef te werken. Ik wil idealiter mijn eigen bedrijf en ik wil de dingen kunnen doen die ik zelf belangrijk vind. Voor mij zijn dat dingen zoals anderen helpen, een boek schrijven, verschillende ondernemingplannen die ik heb. Dat zijn de dingen die ik tegen die tijd waarin ik me wil focussen. En niet voor een baas werken of voor een ander werken. Dus dat is waarom ik het doe. Dat is ook de reden dat ik zoveel mogelijk, zeker nu ik wat jonger ben, in groeiaandelen heb gestopt. Daar ook veel mee verdiend en inmiddels een heel groot gedeelte in dividendaandelen heb gestopt. Ik krijg nu ruim €7.000 per jaar. Ik wil dat bedrag op zijn minst richting de 50.000 kunnen brengen over tijd heen. Goed, ik ben ook benieuwd naar waarom jij bent begonnen. Want als je mijn video hebt gezien genaamd nu kopen of wachten tot een recessie, dan weet je aan het einde, heb ik je alvast gewaarschuwd op hoe een eventuele crisis eruit zou kunnen zien. Wat voor media of wat voor nieuws in de media wordt bericht, hoe er over wordt bericht en of jij dat voor een periode van een jaar, 2 of 3 jaar kunt vol gaan houden. Als je dat vol kan houden, dan lukt het je vaak om hele mooie rendementen te behalen. En daarvoor is het belangrijk dat je ook voor jezelf weet waarom je bent begonnen. En hoe je het zo lang gaat volhouden mocht het zo lang duren deze keer. Dus laat ook even in de comments achter waarom je bent begonnen. Eerst de intro. You certainly can't predict the market by reading the daily newspaper, that is for sure. And you certainly can't predict the market by listening to me. People, because they can make decisions every second in stocks, whereas they can't with farms, they think an investment in stocks is different than an investment in a business or an investment in a farm or an investment in an apartment house. But it isn't. Now coronavirus is front and center. Something else will be front and center 6 months from now and a year from now and 2 years from now. The real question is where are these businesses going to be 5 and 10 and 20 years from now? Some of them will do sensationally, some of them will disappear, and overall I think America will do very well. Wat Warren Buffett hier zegt is dat het wel goed gaat komen met de Amerikaanse economie. Hij heeft er vertrouwen in, hij is patriot, zo wordt hij ook genoemd door meesten. En hij zegt hier, het gaat goed komen met Amerika, maar hij zegt hier ook dat alleen omdat je per se aandelen kunt kopen en verkopen, dat je dat niet per se hoeft te doen. En je moet het zien als een soort huis of een appartement of een investering in een bedrijf die je doet. Hij noemt in dit geval een farm. Dat maakt het net wat toegankelijker. Dat ga je ook niet zo 1, 2, 3 verkopen omdat je denkt dat de hele markt in elkaar gaat klappen en noem het maar op. En zeker niet als het al in waarde is gedaald. Want een huis koop je voor de lange termijn. En een onderneming start je ook voor de lange termijn. En alleen omdat het nu even economisch slecht gaat, of er zijn een aantal dingen die in de weg zitten, betekent niet dat je meteen alles moet verkopen, of dat je überhaupt alles moet verkopen als je in verlies staat, maar dat je juist voor de lange termijn een businessplan hebt en een plan hebt waarom je deze gekocht hebt. En alleen omdat je het kan verkopen nu, betekent niet dat je aandelen moet verkopen. En ik zie ook heel veel mensen in de Discord-chat, maar ook mensen op Instagram die mij een berichtje sturen met de vraag: is het een goed moment om in te stappen? Het feit alleen al dat je het op die manier vraagt, het woord instappen gebruikt, betekent dat je in de mindset zit dat het een soort trein is waar je om 19:30 instapt en 2 uur later uitstapt en bent waar je wilt zijn. Nou, dat is niet hoe het werkt. Het is niet, als het zo werkte, dan zijn er heel veel mensen die ontzettend rijk zouden zijn. Maar daar heb je absoluut geen controle over waar die trein heen gaat als je in een aandeel belegt op korte termijn. Dus 2 uur later weet je niet wat er gaat gebeuren. Wat je wel weet, is dat welke richting die trein op gaat en wat voor trein het is en hoe lang die mee kan en al dat soort zaken. Welke conducteur zal erin zitten. Dat soort dingen kun je al wel weten om bepaalde zekerheden te hebben, noem het maar op. Nu wil ik samen met jou even kijken naar een wetenschappelijke studie. De efficient market hypothese is een hypothese dat is gemaakt door Eugene Fama in 1960. Dat is een econoom. Die zegt dat de markt efficiënt is. Dus ik zal het even voorlezen voor je.
The efficient marketing hypothesis, alternatively known as the efficient market theory, is a hypothesis that states that share prices reflect all information and consistent alpha generation is impossible. According to the EMH, stocks will always trade at their fair value on exchanges, making it impossible for investors to purchase undervalued stocks or sell stocks that are inflated in prices. Therefore, it should be impossible to outperform the overall market through expert stock selection or market timing. And the only way an investor can obtain higher returns is by purchasing riskier investments. Dus wat deze hypothese eigenlijk zegt is dat je als belegger niet de markt kunt verslaan. Dus het beste wat je kunt doen is de markt zijn. En heel veel indexbeleggers die gebruiken dit ook als reden. Die gebruiken dit als reden om te zeggen dat de enige manier waarop je zou kunnen beleggen is indexbeleggen. En geloof me, ik ben een heel groot voorstander van indexbeleggen. Ik vind dat eigenlijk alle beginners, mensen die nog niet weten wat ze aan het doen zijn, al is dat een relatieve term, mensen die nog niet hebben nagedacht over een plan of niet hebben onderzocht op welke manier ze bedrijven kunnen waarderen en waar ze bij op moeten letten en ervaring hebben er ook mee. Dat zijn mensen die in een indexfonds moeten beleggen. Als ik niet geïnteresseerd was in beleggen en ik zou het niet meer leuk vinden om on top of things te zijn en continu mezelf hiermee bezig te houden, dan zou ik ook kiezen voor indexbeleggen. Omdat dat een no-brainer manier is van x aantal bedrijven bezitten en over tijd heen de winsten mee te pakken, of in ieder geval de stijgingen mee te pakken. Er is ook een theorie, dat heet de inefficient market theory. Dat kan je ook op Investopedia vinden als je dat wilt. Maar daarin wordt vooral meegenomen de emoties van beleggers. En vaak denken indexbeleggers bijvoorbeeld, als ik alleen maar in een index beleg, of als ik alleen maar, of ook de meeste mensen, als ik alleen maar in individuele aandelen beleg, dat ik over tijd heen rijk ga worden, om even een subjectief term te noemen, of heel veel geld ga verdienen. Nou, dat is niet altijd zo. De inefficient market theory die zegt dat een heel groot gedeelte van de inefficiënties in de markt afhankelijk zijn van de emoties van beleggers. Niet alleen beleggers, maar ook hedge fund managers en mensen die actieve funds of allerlei andere soorten funds managen. En je emoties zijn heel sterk, want zodra er nieuws komt dat er heel veel onzekerheid is in de toekomst en men weet niet wat er gaat gebeuren, er komt een virus, er komt een crash, of de financiële crash gebeurt, of noem het maar op. Er zijn heel veel dingen die opeens gebeuren, waardoor veel mensen hun emoties niet meer onder controle kunnen houden. Ook een indexbelegger, ik ken er een paar die zien dat een index 20% daalt, terwijl ze altijd was verteld, dit is de meest veilige manier om te beleggen. Die raken in paniek, die verkopen hun aandelen en die missen waarschijnlijk over tijd heen een heel groot stuk rendement die ze dan niet weer binnen kunnen halen. Zolang jij je geld niet nodig hebt, zolang jij een buffer hebt en je hebt niet met geld belegd wat je nodig hebt, dan zou ik gewoon blijven zitten. En ik blijf ook zitten. En over tijd heen gewoon je winst te pakken. En juist op deze tijden nog meer blijven inkopen en de aandelen blijven kopen die ondergewaardeerd zijn. Waarvan de markt zegt dat zijn hele risicovolle aandelen die je eigenlijk niet moet hebben. Terwijl als je goed onderzoek doet en je begrijpt de fundamentals, dat je wel weet dat het over tijd heen, en over tijd heen bedoel ik dan de komende 5 of 10 jaar, jouw geld gaat opleveren. En dat is dus ook wat ik van plan ben om te doen. Nu is dus ook de grote vraag, wanneer is nou een bottom van de markt? Want dat is waar deze video om gaat. En ik zal je vertellen, ik weet het niet, maar wat ik wel ga doen is jou mijn mening vertellen. En mijn mening is puur op basis van mijn eigen inzichten en een aantal dingen die ik in acht ga nemen. En vanuit mijn ervaringen in het verleden. Dat betekent niet dat het waarheid is. Dus als je besluit om er iets mee te doen, moet je het zelf weten. Het is geen financieel advies. Het is puur en alleen mijn mening over wat ik denk dat er ongeveer gaat gebeuren. Als je kijkt naar de stockmarket, dan legt deze kleine graph wel een beetje uit hoe de emotionele kant van zaken in elkaar zit. Dus zij maken een onderscheid in dit geval tussen smart money, institutional investors en de general public. Smart money die komt aan in de tijden dat het echt een beetje allemaal aan de gang is. Dus het begint net allemaal. Dat is de bodem van de stockmarket, om het even zo te zeggen. Als je dat goed kan herleiden, of in ieder geval als je dat goed kan raden, dan ga je gewoon ontzettend veel rendement pakken. Punt. Institutionele beleggers, dat zijn mensen zoals hedge fund managers en allerlei andere
instanties, banken, noem het maar op, pensioenen, et cetera. Dat zijn beleggers die vaak een quota hebben en heel veel geld hebben om onderzoek te doen, et cetera. En die komen meer in de awareness fase. Daarna komt de public. Die kopen voornamelijk in de mania fase. Ergens waar het of ontzettend hard aan het groeien is of een klein beetje richting de dalende kant zit. Daar komt voornamelijk de meeste mensen die komen daarheen. En die beleggen op de hoogste punt en verkopen dan weer op het laagste punt en zeggen: hey, dit was niet voor mij, ik stap eruit, ik heb het allemaal verkeerd ingeschat, dit schijnt toch gokken te zijn of iets dergelijks. Dus daardoor verliezen heel veel gewone beleggers, die verliezen hun geld, omdat ze met deze emoties te maken krijgen. Dus je ziet vaak dat wanneer media attention komt, zoals de longest bull run in zoveel tijd en noem het maar op, dat er heel veel enthousiasme komt. Mensen worden gretig, ze gaan allerlei rare risico's nemen. Er komt de delusion phase, dat je denkt van wow, ik kan waarschijnlijk miljonair worden binnen 2 jaar tijd. Ik denk dat dat iets is wat we allemaal wellicht hebben meegemaakt. En daar is niemand niet vatbaar voor. Zelfs de meest ervaren beleggers, die kunnen zich heel makkelijk in dat soort dingen verliezen. Daarna komt denial, want de markt die daalt een beetje. Dan denk je van wow, dit komt heus wel weer terug. Dat is een beetje het gevoel dat je krijgt. Het gaat een stukje omhoog en dan denk je, kijk, we zijn terug naar normaal. En dan komt die grote angst van de black swan, in dit geval corona, die heel veel angst en onzekerheid met zich meebrengt. Na die angst beginnen sommige mensen zich af te vragen van wow, heb ik wel de juiste dingen gedaan? Weet ik wel wat ik echt aan het doen ben? En langzaamaan gaat die emotie de overhand nemen en zal een heel groot gedeelte van zeker de grote publiek, dus de gemiddelde belegger, die zal zijn of haar investering verkopen. Daarna gaat alles weer langzaam terug. Hoe lang dat duurt en dergelijke is iedere keer verschillend natuurlijk. Het gaat weer terug en het gaat weer omhoog naar waar het was. Weer terug naar de take-off fase. De eerste sell-offs, de bear trap en noem het maar op. En dat is eigenlijk een beetje wat je continu in de aandelenmarkt terugziet. Er is een hele mooie vergelijking van iemand die zegt, stel jij bent iemand die met je hond uitloopt. Jij bent iemand die in een rechte lijn blijft lopen. En je hond die gaat om je heen op en neer. Maar je hond die gaat dus continu op en neer. En jij bent in dat geval de economie. Want jij loopt in de rechte lijn omhoog of de kant die je op wil gaan. En de hond die gaat continu om jou heen. En dat is de analogie voor de stockmarket. Dus wat je wilt doen, idealiter, is juist in die take-off fase, in de tijden van despair en dergelijke, daar wil je juist blijven kopen. Dat blijven kopen, dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Want ja, waar is die bottom? En geloof me, die bottom die ga je heus wel vinden. Of in ieder geval een gedeelte daarvan meepakken. Zeker als je aan dollar cost averaging doet. Dus zoals ik dat doe, geleidelijk blijven aankopen, zodat je en de hoogtes en de laagtes meepakt. Idealiter zoveel mogelijk van de lage kanten. En die bodem, die duurt altijd wel eventjes. Dus zodra die er is, dan zul je dat zien. Je zult zien dat het dan eventjes blijft hangen op een bepaald moment. Dat wordt de bodem genoemd. En ik denk dat we die krijgen wanneer een medisch antwoord komt op wat er nu allemaal gaande is. Want heel veel mensen denken dat het van de Fed moet komen of van Trump, die zit elke dag goed nieuws te verkondigen. Of van een president of iets dergelijks, in ieder geval van iets anders moet komen. Maar het komt voornamelijk van een medische oplossing. Tot die tijd zul je alleen maar angst en onzekerheid zien binnen de markt. Ik zal je even een voorbeeld laten zien. Dus het voorbeeld die ik je ga laten zien is van CNN, van Goldman Sachs. Die heeft nu geforecast dat er 2,2 miljoen banen in Amerika kwijt zullen zijn, omdat er mensen zich hebben aangemeld voor de welfare programma daar. Dus een uitkeringsprogramma. En wat je ziet is dat dit al het eerste slechte nieuws is op de onzekerheid die we al krijgen. En er zullen heel veel van dit soort dingen volgen, want dit is nog maar de eerste wat je krijgt. Dit is ongeveer 0,8% van de totale bevolking die werkloos wordt. Als dat keer op keer, week op week blijft komen, dan kun je alleen maar de markt omlaag zien gaan. Daarnaast zal het impact hebben op earnings. Het zal impact hebben op bepaalde bedrijven die wellicht failliet gaan of bail-outs krijgen. Denk aan airlines, denk aan Boeing die het ontzettend lastig heeft. Dat soort nieuws zul je denk ik blijven krijgen. En dat herbevestigt voor de meeste mensen het beeld dat het slecht gaat met de economie. Er zullen cijfers komen van het feit dat er in meerdere landen
veel banen verloren zijn. Er zullen cijfers komen dat bepaalde landen in recessies belanden. Dat zal een effect hebben, kettingeffecten op heel veel andere landen. En dat is de media-aandacht die dit gaat krijgen. En ik denk dat overal ter wereld er mensen zullen zijn die zeggen: wow, het gaat slecht met de economie. Ik denk dat de markten nog veel lager kunnen gaan dan dit. En over tijd heen zie je dat al die problemen langzaamaan worden opgelost. Dus je zult zien waarschijnlijk dat er een medische oplossing komt. Wanneer, geen idee. Hopelijk snel. Maar die zal er waarschijnlijk komen. En zodra die er komt, dan zul je ook zien dat heel veel hoop en optimisme in ieder geval terugkomt. Want langzaamaan krijgen al die mensen vaccins, we bouwen weerstand op. Je ziet dat de economie langzaam teruggaat, mensen krijgen weer banen. En er komt hoop en optimisme. En de markt is veel slimmer dan dat wij denken. Want die institutionele beleggers en al die mensen met heel veel geld, dat zijn mensen die al van tevoren gaan plannen wanneer zoiets gaat gebeuren. Dus ze zijn nu al van tevoren al die dingen aan het plannen van dit is wat we qua prijsactie zullen gaan zien, want alles zal dalen, de economie zal omlaag gaan en dergelijke, dus die markt gaat omlaag. Maar die zullen ook ruim van tevoren, want de markt die weet het altijd ruim van tevoren, inzien dat het beter gaat met de economie. En over tijd heen zullen ze dan ook blijven herbeleggen om weer hun winsten te pakken. En ik denk dat dat is wat er gaat gebeuren. Hoe lang het gaat duren, geen idee. Ik denk niet dat we te lang in quarantaine überhaupt kunnen blijven. Dus ik hoop heel snel. Maar ik weet wel dat die bottom er gaat komen. Ik weet ook wel dat er een stroom van slecht nieuws gaat komen over tijd heen. Ik denk wel zeker in de komende maand of 2 heen. En we zullen zien hoe overheden ermee omgaan, hoe bedrijven ermee omgaan. En vooral als het een medisch antwoord wordt, dan denk ik dat we in ieder geval goed nieuws gaan zien. Hier is een voorbeeld van CNN en Goldman Sachs hoe dit in de media komt. Predicts that more than 2 million Americans could file unemployment claims this week alone. That is 8 times the number last week, and it would be the highest on record. Our chief business correspondent, Christine Romans, is here with me now. This has moved, as you note rightly, from a market crisis to a job crisis. A stock market crash to a job market crash is what I've been saying this morning. And a new phase here that affects everybody, every family. And in a garden variety recession, it hurts, but small and medium-sized business owners, they tend to hold on to their employees as long as they can because they feel like they're going to get through it, right? They hold on as long as they can. That's not happening this time. We are seeing layoffs spike here because business owners are looking at 3 months of an economy deliberately shut off. They know there won't be work. They know there won't be money coming in. So this is a real test of American capitalism. We've never done this before. Deliberately shut off the lights. And at this point, we're leaving small businesses to fend for themselves until we see exactly what comes out of Washington. There's been a call by many, and they're doing this in New Hampshire to a certain extent. If you're going to have the government press the pause button on the economy, maybe for people, real people, there has to be a pause button pressed on their bills. Because how are they going to come out on the other side of this? So there needs to be some real creative and urgent action in Washington. We've got futures up right now, probably because you've seen stimulus around the world from central banks and governments promising to do something. Dus wat je hier ziet is een soort narrative die over tijd heen gewoon gaat komen. En zeker met de economische of met de Amerikaanse verkiezingen op komst, zal dit gewoon eigenlijk een soort politiek spel ook worden. Dus ik verwacht dat zeker tot de Amerikaanse verkiezingen dat we nog heel veel slecht nieuws gaan zien. En ik denk dat het belangrijk is om op de hoogte te blijven van wat er allemaal gaande is. In de tussentijd, wat ik ga doen is, zodra mijn dividenden binnenkomen, zodra mijn salaris binnenkomt en mijn inkomen binnenkomt, is ik blijf bedrijven kopen waarvan ik het gevoel heb, die zijn ondergewaardeerd. Bedrijven waar ik achter sta. En in de hoop dat als we naar de komende 10 jaar, dat deze bedrijven het gewoon ontzettend gaat doen. Want uiteindelijk, als je aan het beleggen bent, dan ben je niet in de business van verkopen. Dus je bent niet een handelaar die continu aan het kopen en verkopen is. Maar als lange termijn belegger, als lange termijn vermogensopbouw je doel is. En je wil graag later financieel onafhankelijk worden en van je dromen genieten. Dan zijn dit mooie momenten om in te kopen. En niet met het idee van ik wil random zoveel mogelijk bedrijven gaan kopen. Maar met het idee van als ik in dit bedrijf beleg, precies hoe goed de fundamentals zijn
Ik geloof erin en ik denk dat dit bedrijf mij uiteindelijk geld gaat opleveren. Wanneer, weet ik niet, maar ik weet dat in de komende 5 of 10 jaar, als ze hun plannen realiseren, als ze hun cijfers blijven presenteren zoals ze dat nu doen en een competitief voordeel blijven behouden, dan weet ik dat het mij geld gaat opleveren. Hoeveel, dat weet ik niet, maar dat het geld oplevert, dat weet ik wel. En ik hoop dat dat je in ieder geval een beter beeld geeft bij wat mijn mening is over wanneer een eventuele bottom zou kunnen komen, hoe ik ermee omga en hoe ongeveer een marktcyclus werkt. Want voor heel veel mensen zal dit waarschijnlijk nieuw zijn. Ik kreeg laatst nog een berichtje of iemand binnen de Discord-chat die kwam zichzelf voorstellen. Ze was 35 en ze had in februari, ze had heel veel onderzoek gedaan en ze was in februari, begon ze met beleggen. Nou, dat is waarschijnlijk het slechtste moment waarop je kunt kopen. Maar dan is het wel belangrijk dat je bewust blijft van de cyclus, fases en dergelijke, wat een markt meemaakt en hoe je daarmee om kunt gaan. En ik zal je vertellen, ze heeft €250 belegd, dus dat is niet heel veel. Dus ze heeft geluk gehad. Er zijn mensen die veel meer dan dat hebben belegd, ik ken er een. En dat zijn moeilijke momenten om vast te blijven houden. Dus als je niet kunt relativeren, als je niet kunt kijken naar dit soort zaken en echt onderzoek gaat doen over, hey, wat ben ik nou echt aan het doen? Dan gaat het een hele lastig verhaal worden. Dus ik hoop dat je het een leuke video vond. Als je dat vond, laat even een comment achter. Vertel me wat jij ervan vindt, want dit is uiteindelijk maar mijn mening. En als je nog niet bent begonnen met beleggen, gebruik een van mijn links hier beneden, want daarmee support je mijn kanaal. En ik wil je bedanken voor het kijken.